Eind vorig jaar was de Clemenstjerke weer in gebruik nam. Maar om het bisdom Grijns Ljouwert doe geen bisschop hier, kon de tjerke nog net inwijden worden. Want de nieuwe bisschop, Ron van den Berg, de eer om dat te doen. En dat is heel bijzonder, want er joerde de tjerken vooral sluiten. Het belangrijkste wat ik gedaan heb is de kerk gezalfd. De 4 kruisjes in de kerk en het altaar met chrisma, met olie. En besprenkeld met wijwater. Dat zijn eigenlijk de belangrijkste tekenen. En het gebed dat daarbij hoort, de belangrijkste tekenen van de kerkwijding vandaag. Dat was heel bijzonder. Wist u al hoe het eigenlijk moest, een kerk inwijden? Nee, dat wist ik niet. Maar we hebben een rituaal. We hebben liturgische regels en voorschriften en boeken. En daar heb ik mezelf uiteraard in verdiept met de nodige steun van een ceremoniaris en de plaatselijke pastor. Haast 4 jaar na de grote brand sluit de eilander parochie een emotionele tijd aan. Ik vond het hartstikke bijzonder. Eerst al dat ze met z'n allen aankwamen, zeg maar. En al die, echt een heel gevolg. Ja, voor de rest was het eerst sober en daarna heel feestelijk. En ook het kinderkoortje met en het grote koor, prachtige liedjes. Dus ja, ik vond het echt heel mooi en heel bijzonder allemaal. Ja. Kroon op het werk. Het is onvoorstelbaar. Zo mooi de kerk geworden is. Zo mooie dienst dat we gehad hebben. De bisschop was fantastisch. Geweldig. Ja, ik ben heel erg blij mee.